Welkom, lieve kijkers. Mijn naam is Martijn en naast me zit... Patrick. En we zitten vrij hoog. Ja, in een X3. Een X3 met een stekker. Ja. Joel. Dat je aan durfde te melden. Ja, ik had me aangemeld voor een andere Even auto. Even dakje dicht hoor. Want dan, ja. Je had je aangemeld met wat anders. Ja, ik had me eind vorig jaar aangemeld. Toen werd ik nog in de Cupra Ateca. Ja, dat is volledig ons straatje. Ja. Nou, ja. Dan ben ik wel benieuwd hoe je dan op dit punt uitgekomen. Ja, ik rijd redelijk wat kilometers per jaar, althans redelijk tussen de 25.000 en 30.000 kilometer per jaar. En dan schrijft de Cupra, blijft ik in de basis van de Seat, die schrijft gewoon hard af. Ja. En ik rijd de auto zakelijk. Ja, jonge dus, auto's, dat gaat wel heel hard, ja, als je een beetje kilometers maakt. Ja, dus het was een hele leuke auto. Ook uiteindelijk stage 2 gedaan, abverlaging. Ja, de oplettende kijker weet dat Wouter en ik daar groot fan van zijn. Het is echt een leuke auto, hè? Echt wel veel hot hatch, zeg maar, voor een crossover. Ja, zeker met deze pakket erop en dan die verlaging erop. Je voelde je eigenlijk gewoon in een hatchback. Ja. Maar het was inderdaad gewoon een crossover hoogte, zeg maar. Maar die is weg. Pst. En een X3. Ja, dus ja, een beetje kijken naar wat ook iets meer waarde vast voor mijn gevoel. Dan wil ik zeggen, ik ruim ook zakelijk. Ja, dan kom ik toch eigenlijk wel een beetje bij de tussenhaakje aanmerken. Ja, premium gevoel. Ja, precies. En met een gezin met twee jonge kinderen heb ik natuurlijk ook een beetje ruimte nodig. Ja. En dan, ja, ik zag al een kinderstoeltje achterin. Ja, met de twee. Ook twee zelfs, hij zit van ja. Dus ja, dan ga ik kijken naar een beetje wat past erin, een beetje qua ruimte. En ik wist al dat ik een hybride zou nemen, elektrisch. Ja, je hebt ook een X3M en een X3M40i. Ja, dat kan ik wel zeggen, ik ruim zakelijk. Dus bijtelling is natuurlijk ook wel een dingetje. Auto's zijn duur in Nederland, hè? Ja. Dus ja, dus dan ga je daar weer keuzes in maken. Ja. In eerste instantie weet je, ik dacht eerst van, doe ik een 330e bijvoorbeeld. Of een 35e, maar ja, die kofferbak is natuurlijk gewoon zo klein. Ja. En met een zoontje. Ja, scheelt dat veel? Ja, hoogte ook vooral natuurlijk. Volgens mij is het iets van 30 of 40 liter vergeleken met een normale 330. Ja, sedan dan allebei? Ja. De Touring. Oh, wel Touring ja, ook? Ja, okay. Ja. Dat is dan gevoelsmatig. Nee, de bonus is natuurlijk gewoon een stuk hoger. Ja. En dat is bij deze... Ah, het accupakket natuurlijk. Ja. Ja, dat is bij deze ook zo. Alleen deed natuurlijk nog de hoogte van de SUV, waarin je de hoogte in de hoogte kan. Nou, lekker rationeel. Leuk. Ja. Nou, zo gaat het in het leven soms, hè? Ja, nee, dat klopt. Vooral in Nederlandse autorijden wel echt duur, inderdaad. Zeker als je jonge auto's rijdt, dan kun je heel stoer roepen, dan moet je het gewoon niet uitrekenen, maar ja. Ja, nee, ik ben wel boekhouder, dus dat... Dat doet het iedere dag zeer. Ja, dus nu af deze auto. En ik wist een beetje natuurlijk ook wat je met de auto kan, gewoon qua tuningsmogelijkheden. Zeg maar. Ja, want deze heeft standaard... Standaard 292 pk. Dat scheelt niet veel van een standaard Cupra Ateca. Nee, dat klopt. Ja. Dat klopt. En ook allebei vierwieldrijf, dus ja. dat trekken we wel door. En gewicht dan potentieel nog wat met die accu's? Deze zit nu iets boven 2000 kilo, dus, dus dat voel je wel. Met je groot rijbewijs kan het nog net. Ja. Maar je wist dat hij veel potentie had, deze aandrijflijn. Ja, ik had al wat contact met tuningsbedrijven, zeg maar. En dus ik wist al een beetje wat die kon. En weet je, in de basis is de benzinemotor 184 pk. Ja. En ik rijd niet altijd lange stukken. Ik bedoel, ik woon hier in Vleuten en ik werk in Weesp. Okay, dus ik kan precies op één accu heen en laad de accu terug. Ja, als je dan op beide plekken kan laden, dan is het praktijkverbruik echt heel laag. Precies. En in het weekend, dan ga ik nog wat met de kinderen weg en mijn vriendin weg. En dan rijd je langere afstand. Ja, dat is 184 pk. Dus dan net wat te weinig vind ik op 2000 kilo. Nou, jij bent de man die ons bij persconferenties altijd laten zien. Die elektrisch naar zijn werk rijdt, jong is, kinderen heeft. Ja, precies. Jij kan zo in de folder. Stereotype. Nou, hoe ze het graag zouden willen zien. Hè? Precies. Zo gaat het niet altijd. Nee, precies. Precies. Dus ja, nu zit hij toch wel op een schappelijk duur, wel met volle accu op een 430 pk. 430 pk? En 620 Nm koppel. Dat is wel serieus veel, ook voor een X3 dat is natuurlijk wel die je elektrisch naar je werk kan rijden. Ja, daarom zeg ik voor mij was gewoon een keuze van oké, door de week lekker laden en zuinig, dan weet ik het. Is toch zo? Wat voor eer valt eraan te behalen om 10 liter 98 op te stoken om tussen het verkeer naar je werk te tokkelen? Ja, voorheen nog tanken, €2,71 of zo geloof ik dat ik tankte. En nu heeft deze natuurlijk gelukkig weer een wat mindere of een kleinere tank, zeg maar. Ja, lijkt het dus, niet wel goedkoper. Precies, er lijkt iets minder qua liters en qua prijs.
Maar die is echt serieus potent. Hè? Je ziet ook als die 330e's inderdaad na tuning. Als je dan de tussenacceleratie ziet en zo. Helemaal 100, 200. Dat scheelt, ja, nee, dat is ook echt bizar veel. Dat is ook hetgeen wat de tuner zei, zeg maar. Ik weet niet wat de standaard doet. Ja. Maar ik wil eigenlijk wel weten wat je nu doet. Dus 100, 200. Je merkt gewoon als je gewoon gas geeft. En je rijdt 100, nou, dan zit zo boven de 150 binnen een paar tellen. Terwijl je met 30 achter een trekkertje aantokkelen. want zo gaat het in Nederland. Ja. Dat is de reden dat je hem gekocht had. Ja. Ja, bizar. Dat is over. Ja, ik heb het er met Wouter nog wel eens over. We waren ooit in de buurt van München om de Mustang, een nieuwe Mustang te filmen. We reden met de V8 Mustang op de autobaan. Ja. Achter een nog deels gecamoufleerde BMW 3-serie, de F30. Of de huidige al. Maar met zo'n sticker elektro-erprobungsvaartzeug. En daar konden we zeg maar net bij blijven met een Mustang V8. Dus dat was in ieder geval niet de standaard configuratie. Maar ik kan me zo voorstellen dat BMW hem ook test met een beetje extra vermogen. Ja, precies. Ja. En het liep echt serieus hard voor maar een viercilindertje. Ja, nee, dat klopt. Ja. Dus ja, en nu merk je dan met puur alleen de benzinemotor. Als het uitgelegd, dan rijden we nog op een, denk ik, een schatting rond de 300 pk. Ja, dus, hij heeft wel accu nodig om volle vermogen te kunnen leveren. Ja. Dus dat scheelt een 130 pk, dat kan wel kloppen, want wat ik vanmorgen een keer gezien heb is dat de elektromotor 109 pk heeft volgens mij van deze auto. Ja, dus anders gaat het een beetje mag je dan net niet één op één bij elkaar optellen, want verschillende toegetallen en zo. Ja, dus ik denk dat toch wel ruim boven 300 pk van de elektromotor. Ja. Nou, het zou leuk zijn als we het even uit konden proberen. Ja, ik weet hoe lang we hebben. Nou, we rijden zo nog een ander stukje. Maar, ja. Nou, toevallig gaat er. Oh nee, dus ik dacht even dat een Ateca achter ons reed, maar het is een kleinere. Nee, dat is wel een Ateca. Lijkt allemaal op elkaar. Ja, dat is een Seat Ateca. Maar wat heb je voor die Ateca dan gehad? Een Giulia. Oké. Okay. Dat is een Cupra, een BMW waarvan je wist je kon tunen. De Giulia, dat was gewoon een 2 liter 18 aangedreven. Stond een 200 pk. Ja. En ik kocht hem met 280 pk bij Vaneman in Amsterdam. Dus die hadden zelf al getuned, zeg maar. Dus die doen er dan schijnbaar denk ik niet. Ja, hetzelfde blok als de Velocje. Ja, maar dan, in de basis wel. Ja. Dus alleen ik heb nu zoontje, of we hebben nu zoontje 200 pk. Maar je bent dus niet merkentrouw, maar wel liefhebber van leuke dingen, zeg maar. Nee, ik heb heel lang Alfa Romeo gereden, vanaf mijn 18e eigenlijk. En op het moment dat ik eigenlijk een lease-auto kreeg, toen waren er geen Alfa's? Toen kwam net de Giulietta en de Mito kwamen net in. Alleen toen heb ik gekozen voor een DS3. Puur voor de buitenkant toen nog, voor geloof ik. 14% hebben we toen destijds nog, ja. Toen kregen we onze dochter, dus ben ik in een Outlander PHEV gereden. ook weer voor de buitenkant. Ook al een stekker crossover. Ja. En toen werd mijn dochter wat ouder, dus denk ik, nou, kom, ik heb niet heel veel nodig. Toen heb ik weer een Giulietta gekozen. Ja. Een TCT. Oh, ook leuk. Ja, een QV. Ja. En daarna de Giulia. Alleen toen kregen we onze zoontje, toen werd de sedan gewoon niet meer praktisch. Ja, twee kinderen en alle toebehoren, dan gaat het hard. Dan moet alles natuurlijk gewoon zo in de kofferbak. Lekker stapelen. Ja. Ja, lachen. Maar wel grappig dat je hem echt bewust op de tuningsmogelijkheden hebt uitgezocht. Ja, zo zoek ik mijn auto's ook uit namelijk. Kijk, ik je huiswerk vast doen. Precies, ik ruik nog wel eens een rally, zeg maar. Ja. Jullie hadden de laatste Jasper, of vorige week was het online van Jasper. Met een rondje mee. Dus, bij hem zijn we voor het eerst met de rally's in aanraking gekomen, met de Sesse rally. Ja, die organiseert er nogal wat. Hè? Die is echt alle events. Ik zag ook weer beelden van Spring Event. Overal. Ja, maar ik moet zeggen, de afgelopen 2 jaar zijn echt alle evenementen gebeuren. Echt, ik kan elke weekend kan er eentje rijden. Het is echt als paddenstoel uit de grond geschoten. Ja. Dat is natuurlijk logisch. Dat kon. Hè? Gewoon in je eigen auto rijden. Precies. Dat met anderen in de buurt. Veel van die organisatie daar van mee. Kijk, mooi de andere kant op. Even kijken, even aan de knopjes zitten, want ik denk dat hij op sport moet om dan alles te... Ah ja, je voelt meteen een schokje in de aandrijflijn. Dan ook sport. Je merkt hier wel dat hij nu eerst de benzinemotor pakt, maar hij uitdrukken wel lekker. Geen voetgangers asocialiseren. Nee. Daar lag ik neer. Vreemde plek om te wandelen. Oh ja, nee, dat is zeker niet langzaam. Nee, dat is dit. Ja, je bent gewoon... Hij blijft ook. Je voelt ook daarbij tijdens het schakelen dat hij dat elektrokoppel blijft gebruiken. Ja. Lachen. Je voelt met rem ook wel dat hij best zwaar is. Ja, maar ik moet zeggen, die Cupra Ateca die had dan die van de Brembo eronder, geloof ik.
kwam ik hierin, dan moest ik echt wel weer aan die remmen. Ja, en die weegt toch ook wel stiekem 300-400 kilo minder, denk ik? Ja, dat klopt. Maar deze is natuurlijk zwaarder, maar nu wel op een eigenlijk hetzelfde vermogen. Want die stage 2 komt ook op 400 pk. Maar dan merk ik dat de rem toch wel iets beter gaat dan deze standaard. Ja, en jij bent boekhouder, maar wat scheelt dat dan ongeveer in de maand? Zeg maar Cupra, zakelijk rijden of dit? Kijk, deze is natuurlijk qua katwaarde een stukje hoger. Nou, een stukje hoger, maar deze is mij 15.000 euro hoger qua katwaarde. Maar ik nu, ja, dat is natuurlijk een beetje welke schaal zit, maar dat scheelt zo 125 euro per maand. Net ja, precies. Dus mensen roepen altijd, waarom zou je het doen, maar 125 euro in de maand. Daar kun je een hoop andere leuke dingen voor doen. Ja. Kun je één keer tanken bijvoorbeeld. Nu maar dat hoeft niet om naar je werk te rijden. En deze heeft al de hybride, dus deze heeft weer nog die halve drief. Ik was eerst bang, want ik ging kijken. Deze had in eerste instantie het niet, omdat die zit grote velgen onder. Dus je kon weer boven die 50 gram uit. Ja. Maar toen de eerste keer werd afgeschreven, was het gewoon 11 drief. Dus, prima. Dus ik hoop niet dat Blastings kijkt. Maar is het een Nederlandse auto of geïmporteerd dan? Want daar gaat ook wel eens mis mee in, toch? Volgens mij gewoon een Nederlandse auto. Ja. Het zien we wel of dat dan ook net het gewicht anders is, of dat ze die velgen niet meenemen. Ja. Het verschil is wel heel groot in sportmodus vergeleken met hoe je hem start in comfort of EcoPro. Ik start hem altijd in comfort, maar het vallen van de week, je kan ook in sport starten. Dus dan kan ik gelijk op de onthoudt hij. Ja, het scheelt wel echt veel inderdaad. Het voelt echt wel. Zeker niet langzaam aan inderdaad. Je voelt dat gewicht wel, maar. Ja, dat is voor mij natuurlijk ook gewoon. Omdat ik natuurlijk ook zaken rijd, dat ik ook gewoon met deze auto bij de klant kan aankomen. Ja, hier vindt niemand wat van een zwarte BMW. Precies, het is gewoon het is eigenlijk gewoon een hele saaie zwarte BMW. En merk je dat nog, dat mensen iets vinden van je autokeuze? Nou, kijk, ik heb hiervoor natuurlijk de Cupra teken gegeven, stage 2. Ja. Met de Cupra accenten. Ja. Precies, en dan met natuurlijk stage 2 met de geluid. Dus klanten die zeggen er wel van, vind ik wel een mooie auto. Dus die zegt er wel eerder wat van dan als ze nu zeggen van hé. Je weet of iemand een autoliefhebber is of niet. Ja, nee zeker. Ja, nee, die spreken altijd wel gelijk aan, zeg maar. Maar hoe lang verwacht je ermee te gaan rijden dan? Tot het niet meer mag met zo'n stinkende benzinemotor. Ja, precies. Nou, kijk, ik heb wel overwogen om te kijken naar een volledig elektrische, zeg maar. Ja. Maar wij wisten dat we op vakantie wilden met de auto. Ja, dat achteraf goed, want het Schiphol-probleem was toen nog niet gelukkig. Oh, je kunt nu alleen maar met de auto op vakantie. Precies, echt dus, wel aankomen. Dus we hadden daarvoor gelukkig al geboekt. Dus ik ga nu met twee jonge kinderen bijvoorbeeld in Tesla rijden. Ja. IX3, ik zei al X3M of M40, maar natuurlijk ook die volledig elektrische. Ik heb al gekeken naar de EV, ook hele mooie auto's. Ja. Daar heb je ook die M50 van. Ja. Maar dat is gewoon niet. Stiekem rijdt de 40 beter trouwens. Ja? Ja. De 50 rijdt al meer als een Audi. Okay. Dat is wat onderstuur. Die 40, niet iedereen wil er dwars mee, maar het kan goed met de 40. Ja. Dus daar heb ik wel van gekeken, maar ik denk, het is gewoon niet praktisch. Kijk, met deze moet ik ook elke dag 2 keer laden soms. Ja. En bij een volledige les moet dat natuurlijk gewoon 1 keer per lichaam de voorraad, 1 keer per een paar dagen. Ja, deze moet je, dat is natuurlijk wel nadeel van de kleinere accu van een plug-in hybrid. Die moet je echt iedere keer de stekker erin pluggen. Ook als je in de regen thuis komt, je weet dat je anders morgen niet elektrisch kan rijden. Nee, precies. Nee. Maar je stekkert thuis en op je werk altijd, maar is het voor jou ook de sport zoveel mogelijk stekkeren? Het is natuurlijk wel hetgeen waarvoor je hem neemt natuurlijk. Ik moet zeggen, het is niet heel veel goedkoper. Ik moet thuis gewoon vanuit de schuur laden, gewoon met een 12 volt. Maar dan heb je, de accu is niet groot genoeg dat je hem dan niet vol krijgt in de nacht, toch? Jawel, jawel. Ja. En dus, ik heb toevallig vannacht ook thuis geladen, dus ik heb hem gisteravond om 10 uur erop gezet. Maar hij is vannacht om 1:00 of 3:00 klaar, dus een uurtje of 5 volgens mij, dat hij vol is. Maar je gaat hem niet, als je ergens gaat winkelen, dan heeft het geen zin om hem op een laad plek te zetten. Ja, dan worden de echte EV-rijders ook boos, toch? Ja, ik doe het wel eens natuurlijk. Kijk, weet je, als dat natuurlijk net een plekje is, dan stek ik hem gewoon erin. Dus lekker vooraan parkeren, succes mee. Het is en blijft gewoon laden, dus. Ja, hij heeft er wel recht op. Maar goed, je vraagt me hoe lang ik blijf krijgen, ik weet het niet. De Cupra heb ik 8 maanden gehad. Ja, dat is wel vrij kort. De Giulia 2 jaar volgens mij. Dus ja, normaal gesproken om de twee jaar ga ik kijken. Goed, dan gaat het kriebelen. Deze is sowieso nodig voor vakantie, dus deze blijft sowieso tot en met augustus. Waar ga je heen? Naar Italië. En dan onderweg zoveel mogelijk laden? Nee, waarschijnlijk niet. Onze collega Ruben heeft het gedaan toen we A-klasse plug-in hybrid als testauto hadden wat langer. Toen is hij mee naar Berlijn geweest, dus zoveel mogelijk opgeladen onderweg. Duurt je reis vooral heel lang. Ja, precies. Ja, nee, het is natuurlijk we gaan s'avonds rijden. Dus dan de nacht door, gaan samen met mijn broer. Ja. Die gaat met hun Outlander dan, ook een plug-in hybrid. Ja.
moet ik denken, als we kunnen laden en we gaan wel ergens wat eten, ja, dan zit het natuurlijk wel eraan. Maar ja, ik ga ja er staat toch nooit iemand te laden in Duitsland. Dan moet ik om de 30 kilometer gaan stoppen. Ja. En ik had natuurlijk ook niet overal van mijn hybride laden. Voor mij natuurlijk al meestal wel snel laat stations. Ja, en als je een beetje doorrijdt, dan gaat het natuurlijk helemaal hard met het stroomverbruik. Ja, ja. Ik moet zeggen, boven de 120, 130 voor mij, dan gaat het ook alleen op benzine. Dus ja, dan blijft hij gewoon hangen in zijn capaciteit, zeg maar. Maar al aan het uitkijken naar een opvolger, wordt dat dan een volledig elektrische? Nou ja, dat denk ik niet. Ik vind het heeft natuurlijk, ja, het heeft wel wat in de zin van natuurlijk gewoon puur het koppel, zeg maar, natuurlijk, ja, wat natuurlijk mooi is. Met deze in de OMS, ja, en als boekhouder ben je ook bekend met andere voordelen, toch? Ja, ook dat. Ja, nee, ik puur heb... EV rijden in Nederland, het gaat nu heel hard, wordt nu heel hard minder, maar het was natuurlijk wel een tijdje echt super gunstig. Ja. Ik hoorde toevallig vanochtend op de radio dat ze al problemen hebben binnen een paar jaar dat iedereen kan laden, omdat die alle plekken in de woonwijken de capaciteit geloof ik overbelast. Ja, en het stroomnetwerk. Je ziet nu al dat er bedrijven in het Zuidoosten geen elektrische aansluiting kunnen krijgen als je nu een nieuw bedrijf begint. Ja, handig. Dus ik heb toevallig laatst een Mazda CX-60 gezien, natuurlijk bij de tegenhanger van deze. Ja. Daar heb ik wel even naar geïnformeerd. Maar goed, ik heb deze nu net 3-4 maanden. Dus ik ga er gewoon echt hard op afschuiven als ik daar nu al... Ik heb wel na 8 maanden weggedaan. Ja, precies. Nu moet je wel even wat langer. Ja, ja, nou, maar goed, kijk, deze is natuurlijk wat waardevaster voor mijn gevoel, denk ik, dan een... Zegt de man met het potlood. Ja. Dus ik blijf de hele vloot nog wel rijden. Het draait goed. Het is allemaal net iets goedkoper dan gewoon een volledige benzine. Dus ja, ik ben nog wel echt wel tevreden over deze auto. Ja, en het is maar een plug-in hybride, maar het is wel 400 pk. En wat je zegt, het maakt wat grap over premium beleving, maar je voelt gewoon alles dat het goed in elkaar zit. Dat ja, het zeker. Werkt, ja. Dat snappen ze toch vrij goed, de Duitse merken, hoe je dat soort dingen goed voor elkaar krijgt. Ja, dat klopt. Ja, cool. Ik ben benieuwd of deze het al langer dan 8 maanden volhoudt. Terugzetten. Nu gaan we weer lekker even... comfort. Ja. Cruisen we even lekker terug naar Lauwman. Ja. Gaaf. Leuk dat ik er even mocht rijden. En dat je het een en ander wilde toelichten. Ja, geen dank. Heb jij nou ook een leuke auto? Mag een hybride zijn, mag elektrisch zijn, mag van alles. Diesels hebben we ook niet zo vaak. Mag allemaal. Meld je even aan. URL hieronder. En voor nu, bedankt voor het kijken. Hoi.